Oftewel, Huug en Ties, komt er eens mee, jongens. Wat geweest allemaal, als je ene keer geweest zit, dan blie je aan de gang. Ik vind dat je door... Ik heb het filmpje gezien nou. Geweldig filmpje trouwens gemaakt. Maar die mannen hebben een brok ervaring. Hè. 30 jaar stonden ze samen al op een plankje. Je gaat je zo 30 jaar samen naar de wc, denk ik. Dan kunnen we het wel op neer. Ik pak soms de verkeer, dus dan moet je goed kijken. Hè. Schoot, dames en heren, Huug en Ties. Hoi. Als dat je ene keer geweest is. Als ze ene keer geweest was, blief ze gaan. Dan moest ze wel bewegen, kunt ze niet meer blijven staan. Later denkt ze, tju, had ik dat maar niet gedaan. Als ze ene keer geweest was, blief ze gaan. Toen voelt de spanning stijgen, van binnen voelt ze druk. En als ze daar aan toe gaat, komt de hemelse geluk. Ooit zal ze, ooit moest ze, ook als ze gar niet wilt. Dat komt door vaste lovens, maar ook door koning Pils. Als ze ene keer geweest was, blief ze gaan. Dan moest ze wel bewegen, kunt ze niet meer blijven staan. Later denkt ze, tju, had ik dat maar niet gedaan. Als ze ene keer geweest was, blief ze gaan. Toen wiepels met die knieën, en draaischat met die voet. En dat kunt door de blasmuziek, maar ook omdat het moet. Ooit zal ze, ooit moest ze, ook als ze gar niet wilt. Dat komt door vaste lovens en ook door koning Pils. Als ze ene keer geweest was, blief ze gaan. Dan moest ze wel